Guys, welkom terug bij episode 4. Ons is nog weer bij Afrikaans. Zoals altijd, ik is je host. En ik hou eens leiden. Ciao. Zo, jou als host doen het die keer aan ons het Afrikaans doen. Van laatst Engels, was ons nog voor hem geweest in. Een keer een struggle aan mijn Engels, maar mijn Engels is alright. Zo, ik was blij van je een keer, ja zo. Nee, is het alright? Always, man. Alright, alles. Nee, hoe kalm gaat het? man, Sorry, kalm. Nou. Ja man, maar ik denk dat het nog als een redelijke story. Of stories om te vertellen. So ja, kijk hier, gisteren toen zei ik me nou voor hem en mijn andere neef van zo, nee, we gaan een beetje kaap doen en zo. Lekker en zo, eerste keer. En toen, ja, toen was het maar toen, een Kloofstraat. Man, Check it out, Owen. That place is amazing, man. Wat Go denk je check it van? out. It's good. Nice. Coast is amazing. Oh my days. The drinks, lovely. Nee, drinks. Drinks niks te doen, niet? Niks. Nugs in mouth. Ja. Wow. Strawberry lemonade. Ja, Het was niks Ga je belangrijk. alcohol in, hè. sinds het me zo'n virgin mojito dan. Dat is niks aan niet. Yes. Ja, Zeker. maar nou, wat gebeurt? Nou komen ze samen, maar ik denk jullie, ik weet niet wel jullie die app kennen, had Ome TV of zoiets. Nou gaan ze op, ik bestel me nou voor pizza's, maar nou iets op te drinken en zo. Maar nou ga ik op Ome TV, ja. Nou ga ik, nou scrollen, op, kom maar, snap me eens af. Toen ga ik mijn phone wel leiden. Gaat zijn de story willen verder vertellen? Gaat zijn niet verder vertellen? Ik was eruit. Maar het zeven mensen raakt, zeg het zei, valt ze gauw. Nooit. Valt ze niet gauw, man. Nee, ik weet, my card is altijd op. My Yes. card is always up. Ligt die man alweer voor die mensen. Maar, nou zo is happy. Nou zag ik het twee mensen en zo. Toen die man die mensen zien. Nee, verliefd, hij kan maar wat zeggen. Hij Ik zien wou dat zien, that's hij crazy. love it first sight. Nee. Nou, hoe was dat? Dus hij nou, hij persoon zien en toe. They was cute, man. You know? Toch nou is die man type shit, goed toch. Nonchalant kan zeg maar anyway. Hij praat samen en zo, maar kijk, het gaan lekker en zo, maar die dangen ze mensen van Zoubek. Anyway, gaan aan. Nou sturen hulle mos nou, dan zullen hulle gaan follow en zo, of wie is die, wat is dat en dat. Kijk, het gaat niet zo, die man zijn kaart en niet goed vloeien. Ik denk, you? Sorry, nee, die man is op een rol. Ik hoor het niet. Nou komt het Instagram toen, hè. Kijk, jullie moet nou verstaan. Die man aan zijn kop, als het, kijk je, nee, kijk je, van alles is nog lekker gelopen, nee. Ja. Alles was zo right. Nou kom het mos nou naar die zit toe en zo. Ja. Nou krijg je kijk op mijn phone. Ik krijg request. Dat is fijn. En dan van, oké, ja, kom request. Mensen dragen nou al 2 uur. En nou niet meer een follow niet zijn. Hallo, follow die man terug. Die man is hier wat lekker Ja. het zit en hulle sê nee. Hulle soek hy en is nog net hy. Jo, nice. Kijk die mensen het gaan zo. Die man is in sy element. Ik ging mijn phone voor hem vat. Dus was nou niet meer mijn phone nie. Praat, whatever mijn neef en zo. Kijk die man is nou in die ding. Die man krijg niet een follow nie. Nou wanneer het sy toe eventually follow kry. Ja, weer. Ja, alweer aan. Maar even weet hoekom is vrouwmensen geneigd om dit te doen? Zeg maar nou, dus kom eens wat te live, of wat, of bij oom die wist zo zijn man keep en zo, omegel. Zijn met zo random mensen praten. Nou is die vibes lekker en zo. En dan, als het nou moet komen, dan responden hulle niet. Flex, man. Maar, En na die fans laat hij na die fins was Toch hij... kan die man, hij kan Was op, hij maar vies- oké. Nee, ik praat, nee. Was zij bizar? Ja. Zij was bizar geweest. Oké, zo sê julle over my neem. Sy was besig neem. Onthou daai was oor hoe laat het ons aangekom? 2 o'clock. Dan kyk jy het ons aangekom. Hy was so hier voor ons. Nee, hy was so 3 se kant. Daai tyd het hy klaar gepraat. Nee. Gesê het hy vir my iets van 3 uur af. Jo, hy is amper 18 uur. Nee, lig 3 uur was.
Ja, nie 8 ure, sorry, 8 ure. Is het 8 ure? Ja, is 8 Ja, ure. something like Jo, that. 18 se mil, wiskunde is uit. Crazy. Oh. Wiskunde is heeltemal uit, sorry julle. Shocking. My skoolkinders, jammer man. Dis vakansie, kan nie dankie. Maar anyway, dis 8 ure later. Ja. Wow, wat sê sy? sy het nog even opgevolg nie, van het sommer het waan teruggaan. Ja, sy het iets gesê van, ja, sy is jammer, sy kan nie, sy het nog even teruggevolg nie. Dan is hektiek, het sommer na huis teruggaan, toe kan sy nie veel volg nie. Mense denk, julle, hy is nou, hy is 'n willet verskoning. Ik weet nooit, joh. Ik heb het kraan. Maar anyway, daar is de rest van die storie nie. Vertel gou vir hulle wat er na gebeur. Vertel zij wel wat het zij aan mij gedaan. Oh. Wat het ek gedoen? Zij een ander groot nee. Nee, vertel eers jou verhaal. Daar kom ons mos by hy netjie. Van daai wat net daai gebeur toe sy badkamer toe gegaan het. Yes, ik vraag van Nou vertel gou eers leading up to ons wat gebeur het toe hy so gaan. So basically nou. Right? Daar was maar nooit teken wat hulle pixel vatte dat dit nou was. Ek moes nog haar. By die tafel waar ons gesit het, right? Maar ek het 'n pier gehad, 'n groot pier gehad. Nou wag ek heeltyd vir hulle, wag. Nou kom hulle eventually. Okay. Gaat ek badkamer toe, right? Op my phone. Ek is op my phone. En ek was nou live uit gebruik. Want ek moet nou live afgesit het voordat ek aangaan. Nou loop ek verby die bar mos nou. Nou sien ek maar nou die twee vroumense daar gesit het. Okay. Nou kyk ek vir hulle, kyk my ook. Nou loop ek aan, hoor ek net, "Jo, Kan ek sê nie. maar die nou my confidence hoog, bro." En dis nou klaar, jy kom nou klaar van die Die amper sê ek ja. Nou is die confidence even daar, oh. Right, toe gaan ek toilet toe. Toe die business kom ek uit. Okay. Nou, as ek uitkom, kyk ek weer. Iets toets mos nou. Smile ek met hulle, okay, hulle smile terug. Good shot. Waai ek vir hulle, oh, hulle waai terug. Lovely. Gaat toe by die neef, sê ek vir hulle, die neef, sy is toe mooi vir ons. Ek dink ek moet gaan. Okay. Kijk, as hy reg, ons vat gewoon jou pics en dan, ja. Maar ek was geloof, Okay, okay. goed. Wat is my pics nou? Nou soos ek daar by jou boom staan, nou, as jy langs kyk, dan kyk jy deur die venster, dan kan jy wel hulle sien. Okay. En nou sien ek, hulle kyk nog steeds my. Die signs was, Alles is hy, ja. Hulle kyk my nog steeds, right? Nou waai ek hulle weer. Hulle waai weer. Weer gewaai. En ek het nog 'n trikkie ook gedoen, maar soos toe ek na julle toe hulle die pics te kyk. Nou was daar hier met nog Ja. weer so. Sien ek, hy kyk nog steeds Okay, te lag. no. Okay, nee, is reg. Right. Nou is maar nou tyd om te gaan, nee. Nou sê ek vir hulle ook nee, dat ek gou die nommers gaan vara. Sal een van die great neefs nou nie van my sê. Wat het hy gesê? Hy het gesê, nee jong. Hulle gaan dit sit. En dan raak hulle weg of zoiets. Kijk hier maar, my ding is die nee, wat vir my kwaad maak is mense, of vir al die guys of my girls, anyway. As ek stap voorbij mense, en hulle sê, jo, en dan is hy van, jo, nee, het is goed. En ek hoor het, ek gaan het net so los, ook en sy het gesê, toe gaan terugkom, en hulle kyk vir hulle smile, nou, dat het jou klaar, indication gegee. Nee, luister vir my, sy klaar indication gekry, kyk hier, ons, wel, sy is oulik en so. Hoe kon sy nie gegaan dan hy moment in? Nou kom sy na oos toe, nou sê sy maar, jo, hy kinders en so, nou sê sy so, ek sê, nee, kom ons reis, die man sê, nee, wat gaan nie werk, julle gaan maar net saam uit sit of so, hallo, hulle weer uit. Nee, bro, jy praat nou so story, ek het 'n beraar gehad, nee. Sorry, my bro, ek gaan nie jou naam noem nie. Ek gaan nie jou naam noem nie. Die man was so, nee, as, soms hy kon na my toe, en sê, but, kyk jy, as 'n meisie wat ek maak. En so, en ons even om, kyk jy, dis 'n mooi mens, ons voel nou, nee man, nee, sy man, los hy kind uit, dan los hy man hy kind uit. Ons was, Daar is ek. was pa, Daar is ek, daar is wat ek gedoen het. nou, kom met sy meiring is steeds sy mal, ook al het geloof sy die kans hier, gaan vir het. Jy het my confidence gebreek. Het was sy oos, het dit aan jou siaal gedoen. Nou? Was ek kan nie meer te been nie, man. You know? Sy gaan die kinders nog nooit weer sien in jou hele lewe nie. Sy gaan die kinders nie weer sien nie, ek kan veel nou sê. En sy weet het. As ek die nommers had, dan maybe kon ek nog een Nou, kom met sy, nee, my ding is, hoe kom met sy mense nodig gehad? Nee, wacht. Hoe kom met sy mense nodig gehad? Om vir jou te sê wat moet jy doen. Toe sê nou nee en toe nee, dis om. Dis kan ons gegaan het. It's alright, man. It's fine. But anyway, It's okay. ons was by 'n jaar terug. Ons was by amper soos
oké, soos ek, ja, ek kan nie sê nie, maar ek gaan weet van wie ek praat. Ons is by iets gewees. Ek sê, sy is by iets. Ja. Nou is haar die meisie. Goed mens en so. Kijk hier maar, ons sê, nee, is her en so. Kijk hier, nou is die man. Nou sê ons, wat kijk iets, maar nou gespat. Want ons gaan oor 'n tyd, of soos later gaan ons kou. Ja. Dis mos nou jou kans, my broer, as 'n groot ding is, pik donker raak weg. Man sê, nou is daar een wat sê, nee bro, sê, man, los, ek kan go kuier saam met ons. En hy man kyk hier so, man, waar nie? En die my, kyk, ja, ek kan nou soos, Sy's in. kom jongens, nou net, hy man net sê vir my, kom, ons stap. Staan nie so, die sê, nee, toe gaan hy man nie. Toe gaan hy man nie. Mense, praat nou van jare of soos, tydjie toe. Ja, sê man. As mos 'n saying wat sê, most bros before house. Ek verstaan hy. Maar mense dink sy, as ek hy geleentheid gehad het, my vriende het hom, maar julle moet verstaan. Crazy. Julle moet verstaan. Crazy. Hy is mal. Hy lieg. Kyk hoe lieg die jong. Sy wil alweer reg voorkom vir die mense. Bros boy. Kyk hoe lieg die jong. Hoe lieg die man? Nee, het is mal. Daar die bros moet verstaan ook. Bros before house, bros moet verstaan. Hulle moet verstaan. Hulle sal verstaan. Van dis nou, joh, hulle sê, joh, wie zijn dit nou? Sê, wat, ek kan nog gaan. Nee, maar hulle gaan nog 'n kuier het sê, mal. Soos, sy is nou ons kuier hier. Ja. Sy ons kuier by jou huis. Nou kuier haar nou mense by aan huis. En nou is die, sy nie my sit en so, maar hulle wil nie opkom my, hulle sê nie, hulle eie mense en so, nee, is fijn. En nou sê die meisie, wat, kyk jy kom, ek saam huis, maar as die fair is, soos, kom saam en so, en kyk iets, hy wil nou, as hy praat aan mekaar, kyk jy, die kinders reg. Nou sê die guy so, nee bro, moet nie gaan nie, beleid, sy swak bra, moet nie gaan nie. En dan? Crazy. Ik ga niet. Smal, sal wees en ek gaan pief. Beleid. Evil. Weg. Imagine gou hy gebeur, sy gaan nooit weer hy kans kry nie. Kijk. Ja, nooit, sy gaan nooit weer hy kans kry, sy my kinders dan paraat, bro, never. Life is too short, man. Wat? Dala wat je mas, bro. Nou, kom het sy nie gedala wat jy mas. Nee, man. Julle was... Hoe kom het nie nie, sy gaan nie. Kijk hier, wat hier over het, nee. Kijk hier, sommer jou meisie kry, sy kry straf nou. Soos, sy het 'n 5 jaar sentence gekry. Sy sê vir jou, vraag vir my, nee. Waar, hoe getrek so gesig. Nee, En daar, so sy het gesê, so 100k en so, wat daar by die huis is. Okay. Pas het op en so, wat gaat sy maak? 5 jaar, dat is nou, dat is zondag parool, dat is strijd 5 jaar wat sy kry. En sy moet waag vir... Sy het gesê, waag vir my en so, en hy sê gejaagd en so, vir sy wil invest of so, net vir die vuur, en wat gaat sy maak? Hulle is nou, sê maar, 'n jaar saam. Ja, dat is nog fresh. Dan die man alweer klaar ziet. Hy is kry, ek sê man net, is nog fresh. Is nog vrees, dat is so, is nog vrees, het gaat nie nog so seer maakie. Hy is crazy. Nee, ek wacht vir jou. 5 jaar? Ja. Ek sal waag. Oh, want jy het vergeet, ek is most loyal man en alles. Net dan nie live, toe sê julle ander goed, maar oké. Maar wil ek nog eens sê dat, En sy? waar hy voor zijn, maar ik kom heel veel vragen, so, sy gaan over 5 jaar, nee. Gaat sy nou niks kry nie, maar was te ho. 5 jaar gaan sy nou nie iemand moet soen nie. Sy gaan nou nie intiem wees met iemand, sy kan vir 5 jaar moet sy nou net. Ja. Verstaan nie die man nie. Oké, nee, hy is jou opinie, ek is blij. Ja, op. Jy moet leer, mannen moet leer om loyal te wees. Is goed, dit voel nice. Het is nice, ja. Het is loyal, is goed om loyal te wees, ja. Nee, ek sal die selge doen het, bro. Ja? Ek sal die selge doen het. Nee, ek sal eerlijk. Dus baie as ek verlief, soos, joh, as ek baie lief is vir jou. Joh, maar 5 jaar is lang, my bro. 5 jaar is crazy, ahoy. Sy moet nou dink, hoe lang voel die dag? Facts. Yo. En wat doen ze? Of week ze? Sy moet nou, sy werk en so. Hij kan me zo bizar hoe die dag. Nee, sy val 3 uit. Nee, ik schrijf het. Kijk, poppetjes. Sy gaat vou, eister. Iwers gaat sy vou. So as ek baie lief is vir jou, nee.
Ik vraag, oh. Nee bro, ik wacht. Perfect. Hij wil wacht. Maar dat zij al iets aan mij gedaan het. Dus, het zijn al 1 keer om mij gezien en zo en dan was het dierentrawerk. En dan zijn ze het hele concept. Het zijn zo. Tot ja, elke naweek bro. Elke naweek bro. Zie man, ik zou eens het zo, is het zo. Is insane. Maar bro, maar dan gewoon, hij neemt 365 dagen. Zij maar nou, die video lang voelen. Zij is nog van 3 uur tot bereis, tot 8 uur. Niet tot 7 uur toe. Dus uitval 3 uur, 9 uur, 3 uur valt uit. Gaan die dames zo aan tot 7 uur ochtend, so 7, 3, zo werkt zij. So zij gaat dan nog voor de rest van de leven in nacht en goed ook. Zij gaat het maken. Is eerlijk. Ik maak het, ja. Ik is Ik eerlijk. is blij net te maken, Hoe ik is is ook het blij. gezegd? Eerlijk, ik is eerlijk. eerlijk. Ik ga het wel. In vooral, dat ik moest nou vooruit zijn, gaat het zitten of ik kan het zien. Weet jullie even niet, hij moet net iemand komen zeggen. Dat al iemand in je leven betrokken is, hij moet niet komen zeggen of het die waarheid is. Het is. Kijk Allemaal hier. zouden zeggen. Lijkt zeggen, is maar nou eens een woord, hè. Ja. Ik weet niet, wie gaan het zien? Tot- Al moet ik er nou een soort gaan maken van die gedeelte precies. En dan op TikTok zit, op Facebook, alles. Zeg voor mij net of het die waarheid is. Alsjeblieft, net iemand, laat mijn hart kan kalm wees. Hoe komen ze niet meer geloen niet? Iets, is toch, ons kind was in elkaar van gister af. Ons kind was in elkaar van gister af. Ik zei van nou joh, ik het 2024 laatst. Feb, het ik laatst iets gehad. Gaat ze me geloven? Ja. Hoe kan zij niet van mij geloven? Ik geloof voor jou, ze lachen niet. Toen lach ik moest nog omdat ze lachen. Dat die man believe, heer, dat waar. I believe you. Mm. Oh, ze lachen of die man is de beste in de hele wereld. Ja, dat zou je wel staan. Wat Hoe zoekt die ze? man is. Wat zoekt zij? Zeg van mij wat is zoek. Zeg van mij wat is zoek. Ik wil niks zien, niet. Okay, dan Kan ik je niet dat zeggen? Appreciate it, but iets voel ze hier. hier in het zin. Ja, ik ga je later zien wat ik zeg. Kijk je nee, nou wat is ook zo aan het praten. Die praat groot kak nou is zo. Ik moet het zeggen. Dat die man I'm joking, I'm joking. Zeg, praat. I'm joking. Ja, de man is Lief diep, je jong. lief man. Hoe kan lachen, zeg. Man, lach. Dat is wat ze nou zeggen, maar zo Die right. man. Maar ja, weet je niet. Ja, ik ga willen beloven, hij gaat iets weten waar er komt. Kijk je neem, als zij. Kijk je, weet je, over wat wil ik gevraagd? Wat is taf? Kijk, als je single is, nee. Zo, hij zo zei, is nog mensen, veel mensen en zo. Wat is hij nog zo volop? Zodra ze in een verhouding gaan. Ah, hoi. En als die mensen, yes. dus, hoe is het zo? Hoe wil jullie homorekkers wees, hè? Why? Maar hoe laat die sommige mensen toe? Ze moeten Dat het weer. Ik sta Ik is strong, boy. Ik strong. sterk. Temptation. Trust, you can trust me. Ik kan me nou voor mij staan. Is maar ik ga zeggen, hij is toe. Hij is toe. Alleen niet. Ik is loyal. Ben je loyal? Ja, maar hoe kom ik wel weten, hoe komen ze zo? Kijk, zij wil mij reden. Zij toch eens ja, zus. Zij wil, maar zij wil ook niet. Maar nou wat het verboden fruit is, nou is zij honger. Ja. Mijn naam klinkt bekend, jong. Nee, ik zeg het, klinkt zo bekend. Nee, ja, ze wankel. Hungry like a lion. Ze wankel, ja. Klinkt bekend. I'm not gonna say anything. Nee, man, maar nou, ik... Nee, dat moet niet homorekkers wisselen. Alsjeblieft, Dat moet niet homorekkers wisselen. Kijk, wat ze meeste wat ze hadden gedaan, het voor een meisje wat die jou nou zei. Kom maar, zat daar. Nee, zien ze, hij kijkt het klaar met alles ze. Praat. Ons praat, ze. die meeste wat ik had doen, voor een meisje wat de mijne was. Oké. Vertel. Ik was vrij keer geweest, nou. What happened was, nou, I wanted this girl so much, nee. Maar, ik kon nog zien dat ze van mij oké. Oké, dat is belangrijk. Toen denk ik, moest nou, oké. Ons kan ons met elkaar vat, you know.
So why would you want me while you're in a relationship? Yes. You understand. Dit wat maak ik. Ik kan het doorgaan. Dan word ik op. Ik doe op ook, no? Kloonvrouw mensen. En ik in het gewaagd was een stukje van hij man. Tangas is. Dronken. Dronken is en toen. Toen cheat hij. Ja. Wat ik een video steek het van. Van hoekom moet zij die al Hij is er te spit. Hoekom moet zij die al die goed gaan, maar zij kan voor mij wat die beste is van. Hij is toxic. Hij is Young, dumb en broke. Toen zei hij zien hoe het want zij maken weer te stier zijn. Ja. En toen weet hij dat zij er waren stier. Ik weet wel nou weet. I don't know video. Ik weet die. I don't care. Nou zien jullie net, ik gedank ik is echt. En wat eens je moet weten. Ik ga net ook uit. 2 maanden gaat en toen voorbij. Nou wat zie je, zij nou alike. Hij gaat doen voor 2 maanden en toe. Ik zie hem. Hij is Ik toch nog wel in vinden mijn kant. Hij is diep. Jo, om iemand te laten zien. Van hoekom moet zij nog een, you know? Weet ik verstaan het. Dat is een... Nee, mijn broer, ik heb nog eens zulke goed te doen, nee. Jo, hij is crazy, mijn broer. Nou zien ze, toen werk het ook eerst uit. Ja, maar dan hij praat al. Maar bij het broski. Hij leerde, was jammer, hè. Nooit was Sam- het jammer ik zeg maar. Nou zien ze, amper zo, zei die mensen wat zo liegen zeggen. Jo, hoe zeggen mensen dus? Maar dat zeggen, jo, ik zal dit op mijn worst enemy wensen. Even. Smal. Maar Als- als ik het weer doen. Die mensen wat zo zeggen liegen. Die mensen die zeggen, jo, maar ik kijk je mijn worst enemy, maar waar met mijn emotie, wat allemaal tal. Amper zeg ik, als de verschillen werken pleit, man die dingen krijgen. Yes. En zo, hij is er. En zij moet naar onderlijk gaan, dan moet ze gaan. Hij moet gaan, bro. Wat? Iran is, gaat zij slecht voelen. Zit zij nou slecht voelen? Zij die slecht Ja, voelen. man, doe het dan Dat is nog zo, is niks met mij. Hij moet ons veiliger wezen. Hij moet zich dronken rijden, hè. Hij is crazy. Nou, hij is actually insane. Maar het ding is die, als wat met een in mijn oor komt, hij moet in het oor komen. Hij is crazy. Dus kijk je jouw worst in jouw Forgive hij man. forgive Joe X. Ja. Nou zien zij, ons nou net gepraat van forgive. Kijk hier, like forgive nou, kijk haar kwaad. Hij heeft weer upset. Kan hij nou nog upset wees op Valentine nie? Die mensen houden de jong nog Die zo druk op steeds. je lijst, no? Nee, mensen is verkeerd, zei. Ja, Crazy, boy. maar is alright man, dat mens moet praten over Fijn. experiences en zo. Nee, maar ik heb nog eens zo of dat gedaan nie. Voor een First meisje time wat for die everything, mijne is. bro. Wat heb ik al gedaan? Dank diep. Nee, maar is nee, Jy maar het al ek jou glo net aan. top, nee, jou net top myne. Zei dat ik een cheat op haar buik voor jou. Ja, ik Wie is al, eerlijk? sê weer? Zei, laat sy op haar buik cheat met jou. Nou, hy is soos sy nie. Maar hij is Sy is cheat, hoor. eerder, sy was petty geweest. Hoor haar. Hij heeft gecheat, ik heb gecheat. Nou, ik was hier het wel om haar te krijgen, ons veel speel. Hy is diep veel speel. Wa- Oh, hy het 'n game. Nou sien sy nou nog ek sê van my kwaad. Nou of sy sê nou nee, nou sê sy maar ja, sy het gecheat, ou ding is erger. Maar ding is die ek kyk jy dit is as jy dieselfde nie, maar dit is ook maar nou meer dieselfde. Was ook kuier maar so maar ons as baas, maar nou is dit nog nooit so 'n ding en so nie. Nee, luister, Okay, nee, I'm listening. ek is nou eerlik op die een. Oké. Ons as baas is nooit so van mekaar dink. Kyk jy sien sy maak net gat en so. Oké. Maar vertel ik nou van, joh, dan die meisjes zij vertel me wat ik ga en zo. Wat ik zei van mekaar, hoi. Los die klong morgen op, man. Ja. Maar zij weet het, dus zij zei, joh, zij weet het. Maar ze is lief. Zij liever, ja, hij is moest Mensen kakken. maken me En kwaad. dan moet niet hij Zulke doen. mensen maken me niet En dan gaan kwaad. aan in de skeier en zo. En nou, wat zijn die aan? Het is kwaad. Ja, dit, dat, ja, hoi. Toen denk ik, kijk gewoon iets. Kijk gewoon net iets, man. Ik is zelf in die planken.
Nou is net pa. Nee, waar? Kijk, nee, wait, let's nee, get luister. into the story. Waar? Nou luister, nou sit kuier. En nou is ons lekker tap en sy is soos ja, dat en dat, sy is lekker nie en gaan ek sê was ek kan mense moet nie weet wie is weet nie. Anyway, nou, maar ek kyk hier toe dankie, kyk hier is getap away. Sy weet nou hy het sy skors. Maak so nie. En toe sê ek gooi net petrol op die vuur. Oh Ja, my hy was dat goodness. sê jy dit man, joh, ek weet sê as ons nou nie so wie sê, as ek vir fair betaal, die jong hanteer het man. Nee, ek moet sê, hy het my broer dit nie plank kom. Ja, joh, hy sê, ja, dat en dat. En toe sê iets net vir my, kyk net. Geryp. Dat maar as hy van sy stoot die weer gedink toe, wat? Gaan verder en so. Hoi. Oh, my broer ek like die hoor, ek dink, "Jo, dit is nog nie gege." Maar fuck hy oomblik nou, ons kan nie nou nie voor verder my broer. Toe, maar dan hy tel my bedank, maar sê ek nee, is nie waar. Ja, toe vat hulle, toe hulle toch weer vir 'n tydjie met mekaar. Dan kyk weet jy wat, gaan huil. Met my koelie. Yes. Gaan nooit weer by my Ons koelie. meer zwaar koppel sê. Bro. En hy kyk jy nee, en een van die was so ook het sommer van met 'n siek, kyk jy, 'n siek eksaat. Ik wens het niet op mijn enemies. Ik wens het op hulle. Ik waar nie, want ek wens het op jou. Maar jy moet iets is my ding is jy langs jou naam staan, jy moet nou jou been bring en so. Ek kan nie sê dit moet nie so wees nie. As dit moet so gebeur, sy moes hy aan moet sy nou die ape kry. As die my skuld langs jou naam staan, die aap kry op sê maar die 10de June, July 2005, maak een voorbeeld. Dus daar staan langs zo'n naam. Dus is dat, zij gaan nog dat doorkomen. Ik kan niet meer. Ik kan, mijn broer, zij kan niet van mij hier ander goed vertellen. Maar als één ding wat ik voel, wat die langs mijn naam staan. Ja, ik kan niet staan, ik ga dood van een leeuw bijt of zo. Ik heb al aan gedacht, oké, allemaal zijn paakjes is nog wel klaar. Yes. Samil, dat, lijkt dat. Of course. Daar kaas je een manier op die aarde, wat staat of immers, wat staan langs de meeste naam bij die leeuw, bij die. Dat is mal, mijn broer, die leeuw. Je gaat ook nou gewoon naar Waldtuin of zo, te niet. Dank zei hij staan langs zo'n naam. Never. No. Zijn mal. Of een walvis, of een dang. Crazy. Nee, dat is mal. Nee, Ik ben mij hoe was gebeurd. het zo van de situatie in de eerste plek? Terwijl ik ook weet, hoe kom ik bij een leeuw uit? Crazy. Ik sta hier samen Never, met mij. bro. Maar anyway, joh, gewoon een topic. Maar kijk, nee, hij man was ziek. Die man was obsessed met bro. Weet je waar man van die eentje neemt? Hij man zit van haar phone af. Ik denk, zit haar phone nog zo. Maar zeker in haar phone niet. Maar toen vraagt hij mij. Hij zit van met zombies phone af. Vraag van mij. Kijk je. Dankzij ik en zij pas met elkaar. En zo. Nou, dat is voor mij een beetje snaaks. Want zij vraagt me nou als haar. Ja. Dankzij ik en die guy pas met elkaar en zo. Toen zei ik dank, ik kijk die boodschap. Iets is hier van mij regie. Maar ik denk, jij fuck, ik ook niet van die jongen, man. Stier ik zeg, nou, jullie pas met elkaar, hè, jongens ziek. Hij zo, ja, ik denk ook zo, die jongens, dat en dat. Fop, hij stier. Naggie, stier van mij screen, zo, kijk je. Ik zei, waar kijk je, ik heb diezelfde ding gekregen in het ding. En zij toen zei, ja, jullie niet, lok zij jongen, hij jongens zich heren en dat en dat. Zij is hier van amper alibras en zo dan voor haar. Hier is voor zei ik, als hij jongen, ik zei, ja, moet niet reply. Zeg ik, klaar reply. Crazy. Dan zei ja, scheeg tang aan zo, ja, nou weet ik wat jullie van mij tang en goed. En hé, maar dat is ziek. Maar als aan elkaar bij mensen, dan is hij met samen, bro. Nah, boy. Hoi, Nee. dat is ziek klong. Wat nou waar zijn nog? Nee, wat nou, hoe gaat het met nou? Dat is eigenlijk Ik wonder van, dat is de eerste keer, zoals wat ik zoiets hoor van Naomi. Maar als het goed gaat, is toch alle beste op jou en ik hoor. Nee, het is niet zo, het is fake ass. Het is niet, ik is blij, het gaat goed met jou en alles wat mooi is voor jou voor de toekomst en zo, maar nee, ga je wacht.
Sal dit so sê. Nooit. Ik is niet mal, jongen. Ja. Wauw. Eet alleen maar een catfish. Ik eet al één keer. Wat is al gecatfish toch? Bro, maar ik waar niet of die kan nou zijn naam. Ik ging niet om. Als je ooit de boodschap van die mensen vergeet, is lieg. Daar is iemand zijn naam. Wat is zijn naam? Een matriek. Een naam. Kreeg net zo'n jaren naam. Amper zei, ja, ik ga naar mijn tronk toe gaan. Ik weet Als hij het. zei. Maar dit al gebeurt met mij. Kan je gaan naar mijn tronk toe. Maar is het een fake account? Ik denk het is een fake account. Wat laat denken is een fake account? Ik ga nou weer zeggen, oké. Oké. Ik ga nou en als ik een naam gewoon in mijn kop krijg, ga ik zeggen, zij stuurt van mij dan hij. Nou kijk ik. Dit zijn like normaal en zo kijk je foto's. Maar de eerste foto's alright, maar het raakam, kijk het lijkt zo als gedaan. Als je moet ze dan op Facebook posten, als je quality moest een beetje. Lauwe, ja. You know what ik denk toen na, man. Mm, Van bij heel veel is toch. Hij hoe gaat het in zo. Zij kwam oost, zij zei, hij hoe gaat het? Ik zei, hij gaat goed met jou. Nee, het gaat goed. Zij kan moest je mij naast en zij smaakt iti. Zij kan moest je dat doen niet. Strijd. En zij nou zo, maar ik denk, wat de vies die? Hij is insane. En zij zei, maar ja, ze hadden mij een pik sturen, ik moet ook een pik sturen. Ik denk, wat? Ai, Weet come je, on, oh no, man. ik zal het nooit doen niet. Never in a million years. Stier die dan. Nee, boy. Nou stier ze dan. Nou, maar het is net zo. Ja. Maar nou stier zij nog een ding. Wacht, wat, weet je wat ze zijn, hè? Zij is hier aan Anna pik. Dat is die alles anders dan, hè? Maar ze voeten van een man of vrouw. Toen zei in die guide, nou dat doen, toen neemt ze een pik. Oh nee, ik denk ik. Waar was het op Facebook? Zeg de eerste letter al. Is. Ik denk. Waar? Or. Dat is over or over is. Nee, ik heb dat. Dus. Mixed up met die surname en die name. Nee, ik heb dat is CW. C is die naam. Waarom? Weet je wat ik paraat? Wie is hij? Huh? Is het zij? Die man kent wie zo man. Eter, die man kent wie zo man. Wie is het? Ik weet wie dat is. Maar weet je, is het iemand wat je kent wat achter die account is? Ja. Nou, wie is zeker die naam? Nee, lieg kom. Zie me ook. Wat? Zie, en die van begint met een W. Die jongen lieg. Hoe kom ik lieg? Die jongen lieg, als rechts hij, die jongen kent wie zijn man klein tijd. Klein. Eet zo jong, maar zo rijdt. Ik zei eens, geef het over. Het is een klein. Jo, want de man ketvis jong, ja, ziek mooi bro. Het is een man. Wat praat die man van mij zei? Kaal. Die jongen is evil, jongen. Ziek mooi bro. Maar Dat is evil, yes. ja, joh, jelle. Terwijl hij persoon met dingen zegt. Ja, maar kijk je kloompictures hier aan elkaar. Nee, de honger. Andere mensen, ik denk dat is mal. Jo, bro, het was spijt. Dit zijn niet kitvis hoor. Ze zijn nog voor mij 3 kitvis genoemd. Ze zijn nog maar 3, amper zeg 3 verschillende mensen. Dat is iets en Ik wie denk zie het je. is ik denk even zeg maar. Ik stuur me net die bloot te goed zijn. Wat stuur my something you won't be what you won't regret it. I got a surprise for you goed. Ik lees net. En dan sien ek kom. En dan nog eens aan my maar goed sê soos amper so as in jou plikus. Wat seker goed. Soos wat jy so sê kyk jy loop toe daar by hy loop al en dit en dan nog so iemand aan ons. Hey bro. Jy, dan jy gaan dit doen. Bro, jy dood dan. Kijk, je weet, ze los van mij in die comments, die was hele catfish story. Alsjeblieft, ik wil het goed hoor. Ja. Toch mijn broer, die man, ze zei niet meer een catfish. Hoe kom ik iemand catfish? Dat die man catfish, man. Maar ik weet van iemand wat iemand anders gecatfish is op mijn naam. Die mensen zijn mooi kennen en hij kan wel, en zo, maar hij kan wel veel heen. Nou, ze Maar, wel niet. nee, maar ik bedoel zo. Ze hebben mij dood tegen doen dan. Ik was kwaad hoor. Doe maar wie jouw account gebruikt. Ik weet nog steeds. Er was een random dag of iets. Maar hoe jij uitgevonden is voor jou? Of hoe jij uitgevonden dat jou goed gebruikt? Van die mensen meisjes met voor jou. screenshots gestuurd. En toen gaat ze voor die meisje dat het jij was.
Ik het nommer gehad. Ik het niks vir haar gesê en ek het dit vir haar vriend gesê. Sy moet vir haar bestie sê, kyk sy moet net sulke goed doen. Want weet jy wat maak sy? Sy sit met die man, hè. Hy post sy die goed op haar status. En dan lyk dit nou as En sy. die mense wat my nommer het my nog gesien, dus stuur hulle dit vir my. Lyk wat gaan aan? Imagine sy het 'n meisie Bro. gehad, my bro. Bro, nee. En die ding is, nou, weet jy wat's funny, né? Hoe die en wou sy, né? En toe met sy met die guy praat, toe as dit amper so nie. Hoekom wil sy nie die, wat? Hoekom wil sy nie die signs vang nie? Ek wil nie. Ek wil, wat? Ek sal nie met 'n aap. Ek kan sê ek sal nie met 'n aap. Ding is sy. Sy lyk so uit. Maar dan sê ek so aap. Ja, kollesie. Man, beskof. Shout out to Gus. Mense is so dom. Hoekom by sy my naam, nou maar as ek recall, wat is ek al jare gesê? En dan wil ek al meet. Mense is dom, man. Ek verstaan. Maar sê vir my, Catfish experiences, man. Asseblief, man. In die comments of iets, ja, is toch. Dat is gewoon wel ek my aan en laat rond, ek is bang, man. Waarom? Oh, hy topic van die mense wat sulke goed stuur, nou. Sê my nou, sy kry my nou meisie, of sy het nou meisie, nou. Okay. Ja, hy gaan nou lekker lang uit in die 6-7 jaar, man. Praat, lees, Sy okay. doen nou OnlyFans en hy goed. Dat is voorbij. Sy doen OnlyFans. Toen sy het al lang al of nou wat sy my ontmoet het toe begin doen sy. Voor jy hulle ontmoet het. Nou kan sy nie vir my dit gesê in die begin nie. As al ek moes net, Sy het daar rede, so. nee, het sy mal, ek was moet ek nou vir jou so prinses hanteer, maar allemaal sien jou ding. Sy sê vir jou, dis my way van geld. Ten allemaal sien dat ding. En ek nou vir haar so prinses hanteer, sy is mal, sy is sleg. Hy is mal, sy is sleg, my broer, sy gaan nie meer anders kan. As ek nou gaat kaal vir die pose en so, en ek, die mense kom en, joh, ek sal dit, en ek verkoop aan vir my. Maak het vir my, Fix. gek. Sy is mal, maar jy sê, die OnlyFans of ding is voorbij, klaar, los my uit. Nie meer na hy kom nie. Maar ja, asseblief, losie. Catfish stories. Catfish goed in, man, los het in die comments, man. Sê, hy los kon nou in die einde van die episode. Is baie nice geweest, ja. Ja, lach me uit aan Ek mekaar. lag even uit, hy sal sy gaan wen. Hy sal sy gaan wen. Wat was die honest? Oh ja, guys, comment, like en subscribe. Hit de notification bell. Om te weten wanneer ons weer een video upload. Kan jy hulle, ja, ek het 'n nuwe sponsor gekry, moet wil sê. Ons het 'n nuwe sponsor gekry. Die sponsors, SMS Love and Be With Light into 31314, asseblief. As dit, kyk jy as die applications oop. Applications is open. Sê hulle dankie, man. As hy